Hey, kijk. Goeie doelen. Ik liep alvast in het begin. Hoe ziet dat eruit? Zo, kijk. Je zorgt eerst voor een laptop. Aansluiting, YouTube. Je ziet dat niet goed en zo. Ik moet die camera afstellen. Ik snap er helemaal niks van. Mooi boksen. Wat is dit? Oh, dat ik straks rennen en zo. Kijk, zo ziet dat eruit. Dus dit is de scooter. Ja. Dat is gereedschap en zo, maar dat is de scooter. Ja. Hier heeft zo'nzelfde scooter gestaan. Exact hetzelfde. En die ziet er nu zo uit. Dit is onderdeel van goede doelen. Dit ga ik niet gewoon zomaar op straat gooien. Dit gaan we gewoon bij de sloop straks weggeven. Maar dit gaat wel nog naar een land sturen. Dus dit zijn de scooterkappen van dus die frame. En van die scooter, die ziet er toch ook behoorlijk naakt uit. Oh ja, die fiets, dat zijn ook goede doelen. Ja, er is nog meer van goede doelen. Dat ligt een stukje boven. In ieder geval, ik had ook in kunnen zoomen. Zie je? Zo ziet goede doelen er nog meer uit. Snap je? Deze fiets, die blijft dus gewoon zo. Dit is dus letterlijk goede doel. Schoolvoorbeeld, goede doel. Wacht. Geen special effect? Nee. Nou, oké. Kijk, dit is hoe je goede doelen verwerkt. Snap je? Dit ziet er misschien uit als een band aan wat kappen. Maar die hele scooter zit hierin zonder de frame. Dit is geen goede doel. Nee, dit is een waterpomp. En zo ziet dat eruit. Shout-out Garinordin. Dit is van Garinordin. Zo, even kijken. Nou, hebben we dit. Nou, zo ziet je zakelijkheid, je weet toch? Wat chatje. Kijk, meegaan. Oh, als je mij ziet, zie je deze bagger. Deze bagger zit deze camera. Oké, ik had jullie muziek beloofd. Nou, natuurlijk had ik dat geregeld. Kijk, dat mag eigenlijk best wel wat harder. Huh? Weet toch? Zo, kijk. Dit is goede doelen in progress. Zeg ik dat goed? Oh my god. Peace.